niet. Ik ga het nat spuiten. Zie je? Oh, wie schön. Maar dat is ook nodig, hè? Ja. Ja, een pruik. En met benodigdheden ook nog. Zie je? Kijk. Kijk, hij kan wel sowieso. Heb je die rondtrekt? Ja. Nee, dit Hier, heb ik al. ik heb het gevonden. Ja? Moet ik nou doen? Voilà, dit ga je. dat is wat hij Die gaat er weer over Zullen we nu? Jij moet die kopen. Liefje, dit dan. Ook een beeldje. Ja. Je maakt hetzelfde vorm als u. Nee. Oh, daarom heeft hij een kleine oefent gedaan. Ah, die klappen ze. Goed, ja. Ja, ik had niet meer goed. Wat er blijft helemaal af? Iedereen heeft deze keer serieus gekocht. Behalve een onderbroek. Veel. Nee, maar dan moet je zien of je weer steken. Ja. Die gaat er niet in, hè? Die gaat er niet in. Het is een landtafeltje. Schön, hè? Opgemaakt in de zetel. Ja, en dit is dan niet afval. Dimitri, opgemaakt. Nu. Mooi schillen, ik vind het uit. Ja, Rudy pakken. Rudy. Ze zijn nog van Daar open. Daar heb je van pauze op. Als je die mag open doen, van wie? Hey Rudy. Van wie? Van die vorm. Ah, van die boom. Dat wist ik al. Jongen. Dat is ook gewoon niet staan. een pastoraal. En een pastoraal, ja. Jommeke. Mooi hè? Rudy, Ja, ik kreeg pak op die andere uit, want anders zij zitten met de pil op jou. Ja, Francine moet ik ook nog filmen. Ja, geef me dan een schaar. Kijk als die speelt, ik heb die box daar aangesloten. Maar wat is dat? Zo voor de vingers, hè? Stop met die masker, hè? Ja. Ik weet niet of die goed is, hè? Ja. Goed nog. En die Wally. Die Wally. En die Wally. Die Wally. Ja. Zal wel weer zomer zijn. Sherry. Laat ik met. Wie is dat? Precies of jij het van kant, jongens. Wie is dat? Eerste kleine slechte baas. Dat is allemaal jong volk. Ik ben allemaal daar, maar ik kom daar met zo jong volk. Francine ook lachen in de camera, smile, ja. Smile. Dat is een beetje ongaaf. Schoen. Allee, pakken. Allee! En aandoen, hè? Ik verschrik me. Wat is dat? Onkunst, hoho. Ja, dat is niks. Zeepje. Hé Francine, hé Francine, maar daar kunt je goed, daar kunt je goed mee wassen erin. Dan gaat er wel uithalen. Ja, daar is het maar. En met balkjes, hè? Dat is toch met ballen. Met balkjes. Nee, die is goed. Nou, ik kan die niet erop. Ja, die gaat niet. Ja, ik hoor dat zo. Zie, dat moet op een ereplaats worden. Ja, nou is het gepakt. Die draait, die speelt. Alles is een ding. Die hoofd. Oh, hetzelfde. Kijk wat een zeepje. Oh. Dank u. Als je spiegel geweest. Zijn er dat 3? Ja, daar staat erop, batterie laag. Zolang het niet afspringt. Ziet je, dat wist ik toch hè? Dat is tussen al wat hè?
Maar dat is een goede kwaliteit, hè? Bezig? Bezig? Ja.